Wij hebben de geheime bladzijdes gevonden in Jackdaw's Rest, waarna wij nu weer toe zijn aan... Oh, level 1 lock, ik dacht al. Aan wat sidequests. Use the map with floating candles to find the treasure. Wij hadden die map gezien in onze inventory. En wij hadden gezien dat die map zich bevond... bij een poort. Kijk, poort naar de stad. Poort naar het dorp bij een grote brug. Dan denk ik, kijkend op de map. World map. Poort naar een dorp bij een grote brug. Ik zoek brug, ik zoek poort naar een dorp. Dit is Hogsmeade. Ik kan niet verder inzoomen. Hey. Poort naar een dorp. Kijk, ik zie hier wel een brug en een poort, maar... Zie je dat? Bruggen zat. Maar ik zie daar niet zo'n poortje zoals ik dacht te zoeken. Hogwarts map. Er was ook nog een side quest in Hogsmeade, zag ik. Kijk, want kijkend op die map is het echt een grote brug. Maar dan met een poortje ook erbij. En die zien we niet zo gauw op de map. Kijk, we zien wel dit soort dorpjes. Collect the hidden field guide pages, Merlin Trail. Daar is het niet, hè? Daar is het niet. Merlin Trials genoeg. Zou ik niet weten? Zou ik niet weten? Nee. Kijk, wat ik wel zie is een sidequestje in Hogsmeade. Zag ik. Kijk, Hogsmeade map. Hier is een sidequestje. Follow the butterflies. Zullen we die quest gewoon tracken? Ja. Een brug kom ik vanzelf wel een keer tegen tijdens mijn avonturen, denk ik. Een lange brug. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Talk to Clementine Willersley. Daar is hier binnen. Kijk, zij staat daar. I wonder where they go. Zij zoekt vlinders. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willersley. Charmed. I was musing on Clementine. The precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. Okay. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? Kunnen I proberen. Do, yes. If you wouldn't mind. Kom goed, je kunt nog vragen stellen, ja. What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness. Everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, ja, we hebben het allebei al gezien. You hear that at 11 years old. It sticks with you. Nou, daar gaan we. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how ze zien er wel fancy uit zo, hè? Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Okay. Follow the butterflies, 400 meter. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the forbidden forest. We hebben daar denk ik wel een fast travel bij in de buurt. Kijk, gaan we naar de world map. Kijk, hier is de forest, forbidden forest. Fast travel. En
Dan gaan we de vlinders volgen. On another adventure, are we? Of is dit de brug die we zoeken? Kijk eens. Grote houten brug. Poortje met een bord. Waar we het net over hadden in de inventory. Zullen we eens kijken. Hier. Fast travel rechts van de poort. Oeh, dat is niet hier. Maar er zit een fast travel rechts van de poort. Ja, dat is wel hier. Fast travel rechts van de poort. Waar zijn die kaarsen dan? Als dit de fast travel is rechts van de poort, dan is dit de brug. Hier ligt iets. Een love letter. Daar beneden, moonstones. Ik denk wel dat dit hier is. Met die candles. Oh, ik heb per ongeluk een vleesetende plant gegooid. Ik denk wel dat het hier is met die candles. Kijk, poort, bordje, pijltje en dan de fast travel. Een love letter gevonden, ja, daar kunnen we niet zoveel mee. Poort, bordje, paaltje, dingen. Over de brug, rechtsaf, floating candles. Ja, dit is wel hier. Dit is wel hier. Use the map with the floating candles to find the treasure. Ghost of our love. Dan moet ik natuurlijk die love letter die we net gevonden hebben, nu ook volgen. Denk ik. Would you like to join me for a picnic? Cornish pastry. Moet ik dan op zoek naar een picknickplaats? Want hier lag die love letter. Als ik hier het bos inloop, is hier dan een romantic rendezvous? Wat zijn dit voor planten? Oh, het zijn toetenbloemen. Is hier ergens dan een romantic rendezvous? Lijkt er niet op. Ik denk wel dat het daar is, inderdaad. Dat die map daar is. Wat zijn dit allemaal voor romantische lichtgevende dingen? Vuurvliegjes. Nee, is niet wat ik zoek. Maar dit is wel de plek waar die map is. Dat weet ik bijna zeker. En daar hebben we dus die love letter gevonden. Daar zijn weer moonstones. Pakken we maar weer op deze manier. To find the treasure. Er is ook een treasure hier dus blijkbaar. Maar waar dan? Revelio. Hier beneden? Want kijkend op die map. Ik moet Lumos gebruiken, denk ik. Hier, we gaan de brug over. Dit is Lumos. Die skill, of niet? Nee, niet talents. De skill is Lumos. Ja, dat was L, hè, skills. Maar die heb ik al aanstaan. Lumos. Kijk, de candles. Wonder where they're heading. We moeten ze volgen. Kijk, ik zat toch goed. Ze gaan het bos in. Ze gaan het bos in, de Enchanted Candles. Ik was Lumos vergeten te gebruiken. The candles seem to be leading into the Forbidden Forest. Daar lijkt het inderdaad op.
There they are. She wasn't making it up. En hier zijn die butterflies ook. The curiosity they teach at Hogwarts. Well, we've come this far. Miss Willardsey might get an answer about these butterflies. Pak eerst die candles even. Die leiden naar een gevaarlijke plek. Lumos. Extreme danger. Oh jee. The treasure must be nearby. Ja, hier is de picknickplaats. I suppose a picnic in the Forbidden Forest. Hey, treasure. Treasure hunting suits me. Treasure seeking scarf, ghost of our love. Kijk, het is gelukt. Om de treasure map te volgen. Ik ga levelen. Lekker hoor. En hier zijn dan ook... Lumos. Die butterflies. Laten we die dan ook meteen pakken. Lumos. Well, well. Framed portraits. Look what we have here. Follow the butterflies. Framed portraits. Oké. Die kunnen we dan weer inleveren, denk ik, die quest. Follow the butterflies. Return to Miss Willardsey. Ja, dan gaan we naar de map. Dan gaan we naar Hogsmeade. En dan gaan we returnen naar Miss Willardsey. En dan hebben we in één keer twee vliegen in één klap. Twee vliegen in één klap. Here I come. Miss Willardsey. Naar de romantische plek. Oh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Hello, Miss Willardsey. Well, what happened? Did you find them? Yeah. They led me into the forest and revealed a treasure. Oh, how lovely! I'm glad you were rewarded for your efforts. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the forest. For now, I'm happy simply knowing there's something so lovely to see. Should I dare? Niet bang zijn. Return to Miss Willardsey. Follow the butterflies. Hebben wij daarmee ook compleet. Dan gaan we daarmee dan ook, denk ik, de video zo beëindigen. Hebben we nog wat nieuws bij de collections? Ja. Nieuw pakje. Hier. De Treasure Hunter Scarf. Nieuwe Conjuration. Schilderijtje. En ik heb een talent point, want ik ging level up. En dan had ik, kijk, zat ik te denken om een extra rijmend spels te nemen. Want dat kon. Kijk, hier kunnen we al naar level 16. A cursed effect remains for a longer period of time. Kunnen we meer damage mee doen, hè? Core, kijk, level 16, die kunnen we omhoog. Ancient magic meter, blocking a spell with Protego will send two projectiles back at enemies. Dat is handig. Dat is handig. Kijk hier, die nieuwe spelset, dat lijkt me ook wel een keer handig. Hè? The range of Revelio, ook handig. Maar eerst een beetje dingen op damage gooien. Perfect Protego, kijk, dat doe ik nog wel eens. Perfect Protego. Collections, challenges, daar zitten we wel goed, hè? Ja. Oké, dan gaan we hier de video beëindigen en dan gaan we in de volgende video naar de volgende quest. Dus graag weer, tot dan!